steen wij je mooi net. Ja. Je eigen foodtruck. Zeker. Maar nou nog de meesken waar we voor de eten sieren kennen. Dit wie de oproep en nou binnen we op paard om mensen die het vertjenje culinair te verrassen. Maar wat komt er in de simmer op het boord? Yes! Simmer! Ben we alweer, hè? Ja. Let ik maar net hoe het waar hebben even. Maar hoe eten, wat vies nou echt wat eten qua eten bij de simmer je? Nou, de koning van de simmer is de jetbaai. Het simmerkeningje. Ja. En hij is groot van vitamine C, dus whoop, boost. En hij had ik nog eens een keer, cholesterol verlegend. Oh, dat wist ik net. Ja, zeker. Bij mij in de tuin was het echt van geen meter. Nou, nee. Nou, dan lijkt het nou ontwaard, denk je of gewoon... Nee, dat luidt hem ontwaar. Ja, dat moet maar op horen. Nou, hoe dan ik Miranda, ik weet een plakje best onbeperkt jetbaaien plukken kerst. En dat is bij de Frieske Strawberry in Belsum. Daar gaan we heen. Nou, maar zo even zien. Het is één en al hierbij. Yes! Knap parkeerd, hè? Hey. Dat is toch Oh, niet. Dat dacht ik. En daar win je hem al. Hallo! Hoi. Miranda! Ik ben Marlies. Hey, Rijtse. Miranda. Hoi. Rijtse. Hey, Miranda. Hoi. Marlies. Hoi. Nou, en waarvan je hem treien is de jetbaaien professor. Dat ben ik. Nou, dan gaan wij eventjes de jetbaai plukken alvast. Dat ben ik. Yes. Zo, hè? Ik kom die helpen daar. Jo, dank je. Hey, hoe ben je hem in de jetbouw Kaan? Toen komt ze uit IT, toch? Ik zelf kom uit de IT inderdaad. Heel wat hoors. Zeker. Maar er zit ook wel gelijkenis, want er wordt veel geautomatiseerd in de glastuinbouw natuurlijk. Uiteindelijk komt het uit de liefde voort, denk ik. Oh, dat vind ik leuk. Vertel. Ja. Hij zit naar daar, dus Ja. dat wist ook Marlies. Nou, hoe zijn jullie begonnen? We zijn eigenlijk 20 jaar terug zijn we in Friesland komen wonen. Mijn ouders hadden al een glastuinbouwbedrijf. Nou, zo'n René die werkte toen al bij ons als schooljongen, die plukte daar tomaten. En toen we hier kwamen wonen, toen raakten we in contact via MSN toen de tijd nog. Oh! Nou, en toen... Ja, in een voorjaarsvakantie kwam hij hierheen een keer heen en zei, nou, ik wil eigenlijk wel kijken hoe het hier is bij jullie nou in Friesland. En zodoende is het eigenlijk een beetje aangeraakt. Ja, nu zitten we nou 3 jaar in de aardbeien en... Want ja. dat is pas zo'n 3 hier. Ja. Hoe ben die jetbar erbij kwam? Nou, in Portugal hadden we in de zomer ook wel aardbeien groeien. Portugal, zeg je, hè? Portugal, dat ligt in de buurt van Rotterdam. Ja. En dat deden we eigenlijk echt in de zomer, gewoon als hobby deed mijn vader dat. En dat verkochten we langs de weg. En nou, toen kwam deze kast te koop. Dat waren ook wel aardbeien. En die mensen die dat ervoor deden, die wilden daarmee stoppen. En hij zei, nou, de buurman komt maar 1 keer te koop, we gaan ervoor. Dus hij wilde die hobby graag voortzetten. En zodoende dat wij dit bedrijf hebben overgekocht. Hoeveel hectare hebben we hier? Wat een jetbaan, jongens. Dat 4 over 10 kennen. Ja, mooi hè? Ja, Hey, we hebben hier ongeveer 4 hectare. 4 hectare. Ja. En wat smiet dat op? Hoeveel komt er aan? Dat komt Een seizoen? haast 300.000 kilo. om je te 3 bouwen. ton. Ja. Genoeg, hè? Ja, Ja. Gaat het naar particulieren of gaat het heen? voornamelijk naar particulieren. Ja? Het is echt ingesteld voor de lokale handel. Oké. Gisteren hebben we op Kaardegroen en daar hebben we in de kassen. Ja. Nou, door hem dat ik dwarsem of... Ja, zo door zo mogelijk. In de kas stookwerk van restwarmte van de boorman. Oké, En dit is echt puur natuur. de Kaardegroen. Prachtig. Nou ja, familie hè. Familie van de ananas. Ja, De schijnvrucht hè. Dat is wel grappig, want hoe groeit die nou beslist? Hoe zit dat hartstikke met dat blomke? Ik heb er eerst eentje. ja, het is eerst een blomke. Ja? En dan begint hij langzaam op te zwellen. Van de onderkant. De waaien van het blomke dat gaat zwellen. Ja, En dat wordt hier bij? en dat vormt de jetboy. Hier zie je mooi al de fases van de jetboy.
En het eindigt mooi een hartstikke lekkere jitboy. En dan hing het zijn. Dan heeft ze me vertellen, maar zeg maar dat ze is. Heeft ze me verteld dat dat puntje van die jitboy dat het lekkerst is. Dat klopt. Daar zag ik het zoeken in. Zwaartekracht Ja. dus. We gaan testen. Ja. Dus zo reed mogelijk, is je dan zo riep mogelijk? Ja. Begin met puntje, hè? Ja, Heerlijk. heerlijk. Echt lekker, man. En wat is er nou leuk om jitbaaien? Ja, het is een mooi product voor in de zomer. Het is lekker. Ja. Je maakt ook heel veel mensen blij ermee. Ja. Heel veel mensen die vragen al in het dorp ook van nou, wanneer zijn ze er weer? En als het ook op Facebook plaatst van nou, ze zijn er weer. Nou, het is niet te geloven hoe druk het hier dan is. Het is gewoon een file aan de weg eigenlijk om al die mensen te kunnen ontvangen. Dat is echt bijzonder. Ja, want Jim verkeep je ik vanuit automaten. Hè? Ja. Zit daar ook een heel IT-systeem achter? Komt stel Ja, er om een dus- hoekje? Ja, nee, er zit wel het nodige achter inderdaad. Dat we goed kunnen zien wat er verkocht wordt, wanneer het verkocht wordt, of we moeten bijvullen en dergelijke. We hebben zelf natuurlijk nog komkommers en tomaten uit onze eigen bedrijven, zeg maar. We proberen eigenlijk ook zoveel mogelijk lokale producten van collega-bedrijven ook in de automaat te verkopen. Oké. Dus dan is het maar net wat het seizoen dan te bieden heeft. Hè? Dus Ja. we proberen eigenlijk het hele jaar door in de automaat te hebben wat het seizoen te bieden heeft. Met de basis onze eigen producten, Ja. maar zeker ook andere producten. En hoe gaat dat nou nog met het leven tussen je? Is dat nog oké? Want je werkt ik elke dag Ja, nou, dat man. klopt. Maar we zien elkaar niet echt elke dag of zo. Soms dan denk ik wel eens van nou, ik heb hem de hele dag nog niet gezien. Dan moet ik hem even appen van nou, waar ben je? Maar nee, dat gaat eigenlijk gewoon nog goed. Ja, hartstikke leuk. Ja. Ja. En eet je hem zelf nog een soort jitbaaien? Nou, dat valt eigenlijk een beetje tegen. Het is wel als ik de kassen loop, dan pluk ik de lekkerste ervan af, zeg maar, de roodste, zeg maar. Maar ik heb niet standaard aardbeien om aardig staan thuis, nee. Het is het lekkerst om het in de kas te eten. Direct uit de Ja, kant. Ja, zeker. Dankjewel. graag gedaan. Ik zal Ruitse helpen. Ja. Goed, veel succes. In de tunnels rent het tot ongeveer september. En Ja. in de kast geven we iets langer trouw. Dat hangt wat van het waar af, maar dan ga ik weer op oktober, november. Oké, en nou in ieder geval, maar je hebt maar de Christ heb ik in Nee, jitboy. nee. Het is een seizoensproduct, hè? Dat ken ik natuurlijk niet, dat was. De koning van de simmer is de jitboy. Toch? Ja, zeker. Hoe ligt het, man? Heb je genoeg jitbaaien? Het ligt goed, Miranda. Mooi. Dan gaan wij die kant Deze erop. erbij. Bedankt. Geen probleem. En we maken er iets van. Hoi. Dank u wel, Gerrit. Hoi, hoi. Ruitse, toe jong, dan maakt die kant op. Ja, even een snackje voor onderwijs. Nou, de laatste dan. Nou, Miranda, de buiten is binnen. Ik zal die vertellen, maar die voorraad ken ik echt wel wat lekkers, maatje. Ja. Maar waar zullen we heen? Waar mag je heen rijden? We gaan uit de Vilgen bij Drachten, want Siem het is mild en Siem het een mancave. Daar zit ze alle sneuren, is leuk, maar de Mali. Oké. Wat tinkst? Bier. Waarschijnlijk wel. En ik een heel soort frikandel. En Siem het zoiets van, dat mag maar zo is. Leuke taak voor jou, hè? Ja, dat snap ik wel. Nou, je kan er echt heus wel zoen snacken, hè? Dat lukt echt wel. Hey! Hoi! Ja, Hoi! hoi. Welkom, Sim. Rijtse! Hoi, Hoi, Miranda. Sim. Nou, en dit is niet door mij, hè? Klopt. Ja, Ja. Mancave. ja, de mancave staat Denk er het dat ook. in me, ja. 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 Wil je even zien? Ja, ik Oh, wil wel even zien. kom Maar verder. dat was toen de slag. Want Ik maak nog een heel soort man. En Miranda, ik shut, ik kom zo. Ben gedaan. Jo! Jo. Nou, dit is hem. Dit is de mancave. Ja, Mag ik eigenlijk wel naar binnen? Als Ja. ik giet werkman, hè? ja, maar dat, vrouw en man, dat maakt het je niks uit. Oké, Dat, gelukkig. alles is welkom hier. Dit is die plakje wat achter de bar? Ja, hier zit ik dan vaak wat. Ja, ja. Ik wil zitten. Ja, het is weer een zwetsen hier, nou dat. Ja, En hoeveel zitten hier dan? Man, toch vooral? meestal wel, ja. Ja. Maar nou, we feestjes hadden met een vrouw er direct bij, hè. Dan hebben we wat Ook oppassen gelukkig. regelen en alles. Ja. Maar, ja, nee, de man is nog een
gemiddeld en dan zit je erop. Ja. Alles neun je. Meestal wel, ja. Of we maar echt iets hebben van nou, daar kunnen we net onderuit of daar maar we heen. Dan ja, klopt. Maar het is super professioneel, helemaal een bar en... Ja, het is wat u de hand aan, maar ja, dat is ik mij de kameraden bouwt, ja. Dat zit je wel heel smoek kacheltje, jongen. ja, het is nog meer dan jullie, maar Ja. de kaartje kon er wel even om. Maar wel mooi, ja. Jawel, Het is, jawel, jawel. Het is net echt super zwaar, hè? Nee. Hier bij me mooi verzeld, maar voor deze stoere jongens mag er een zoene snack komen. Een goede tegenhanger van een frikandel. En wat is dat? Een tacootje met 20% vlees en de rest is rauwkost en groente. De taco, die kun je zakkeepje. Daar komt een beetje gehakt op, aanmaken en dat drukst helemaal plat. Dat moet ongeveer een minuutje tot 1 minuut even bakken. En er zit genoeg vet in dat gehakt, dus er hoeft geen boter in, dan wil je. Een hele beetje cheese eroverheen. Dekseltje erop. Zo vouwen. En dan 6 minuten een boirenrekje. Ja, dat is gewoon handig. Tomaat, augurk, sipel, komkommer en avocado. Dit mengen we even door elkaar. Beetje zout en pieper erop. Scheutje zoene olijfolie. Extra versie. Barbecue sausje erin. Dus hebben we die groentesalade erop, die taco. En als laatste heb ik een mayonaise, maar een mierikswortel er terug. Krekt even zoener dan een frikandel. Waarom heeft u het mailt zien? Nou, ja, wij hebben zaterdag zitten we hier vaak met mannen wat en dan is het altijd die frituurpan hoor. En de bing won bij, nou die vindt dat geweldig. Maar ik zei, we kunnen eens een keer wat oors en door enkel door eens een keer bestellen of wat. En wat bestel je dan? Ja, nou ja, dan is het dikker van het fastfood. Dus Het zou net heel oors wezen. Nee. En toen zei ik dit voorbij komen, ik denk, nou, dit is nou een mooie verrassing. Ik denk, dit bezie ik eens een keer, dat doe ik wat hakken doe ik erin zetten. Ik zei, van mag ik erin zetten, we kunnen ik wel eens een keer wat, ze kunnen ik wel eens een keer wat oorzalen, maar frikandel. Ja, klopt. Ja. Want wij hebben nou het beeld zien dat je meer alleen nog maar bier drinkt en frikandel niet. Nou, ze is aardig in de rug. Ja, daar ben ik al bang voor. Nee, dat valt partij, hè. Maar ja, de nodige frikandel en kroketten en patatverlenen je wel zaterdag erdoor. Ja. En wat voor maten binnen het nou? Nou, dat is eigenlijk een grote verscheidenheid. Qua werkzaamheden, maar ik van hoe ik ze ken. De ene die ken ik al sinds mijn 14e. En sommigen die ken ik al sinds ik op school zit, dus ik ken nog langer. En ja, stuk voor stuk ben je uniek. Maar goed, iedereen is uniek. En ja, iedereen het wel wat, best wel. En ja, dat, zo hou je praat ik voor divers, denk ik. Zit ik wel eens snijden meetjes, nou dan komt ik wel bij me, nou dan vraag je en dan ben mij, nou dat klikt ik al je mooi. Ja, de ben je mooi en nou, dan zit weer mooi en dat mooie waarde zit weer boeten. En nee, ideaal. Kom je hem nog wel eens in een echte kroeg? Ja, dat maakt sowieso ik terug in. Ja, de festivals is wat en dat soort dingen, daar ben we net vies van. Zo normaal dan ben je rond jou 8 uur pas. Ik vanwege de band en alles en nou ja, ik ga een groepsapp aanmaken van jongens, ik ga een verrassing van je. Ik mag alleen maar zeggen dat je meer om 4 uur wezen moet en meer mag ik net zeggen. Nou, ik ga eigenlijk net volle vragen krijgen.
ja, shot wel. Ze komen gewoon. Ja, eentje komt wat later, maar die kon net eerder, maar de rest zijn we minder. Dat, ja, vind ik wel mooi, dat een beetje vriendschap vind. Ja. Hoe krijg je dat? Zei het wat? Dat zei het wel wat. Ja, want de ene is dan chauffeur, die moet dan s'avonds ik werken. Nou, als ik zwaar dat ik op thuis ben, nou, dat vind ik machtig, ja. En wat denkt voor de maat reageren zullen? Nou, daar ben ik eigenlijk wel nieuwsgierig naar. Ik heb eigenlijk geen idee hoe die... ik denk dat ze wel vrij... Dit zullen ze net aankomen. Nee. Nee, daar leer ik niks van. Goedendag. Nou, daar ben je, hè? Nou, maar hier guy. Welkom. Dit is het grapje van Siem, hè? Je hebt mailt of net, Siem? Wat stond je precies in? Ik zei, ach, we zitten zaterdag en niet wel dit frikandellen en hamburgers en weet ik het wat. Ik zei, ken ik wel wat oorzaak. Nou, toen heb ik maar iemand mailen geweest en nou ja, nog staan we hier al, jongens. Welkom. Leuk, joh. Dat is een verrassing. Krijg je het. Werden we door? Ja, mooi man. Oh, maar boem zitten we. Nee, dat ben we. We beginnen eerst met een zoenentaco. Een zoenentaco en die bestaat voor 20% uit vlees en 80% uit groenten. Ja. Ken het net over hoor? Er zit lekker avocado in, er zit tomaat in, er zit komkommer in, er zit Lekker. Mag ik vragen, maar het weer praten? Ik maar rijdt wel vaker bij je. Oh, dat maar super. Heerlijk man. Ik ben er stil van. Ja. Heerlijk. Wil je net vragen? Nee. Dit hier net toch? Ik net betinken kent ik. Smaakt dit wat jongens of niet? Heerlijk, hè? Ja? Het komt minder. Ze willen je ook contracteren voor elke zaterdag. Ja, ja. Ja, hè? Ja. Wij vinden alles best, of net meer aan. Het simmerkennetje. Nou, die mag je even wasje. En dat je die wasje maakt, dan mag je die wasje met het kroontje er nog aan. Doe je er eerst aan en dan in het water, dan zoekt het er helemaal vol water. En dan wordt hij dus, juist, je snapt het, wetterig. En is het net meer zo zwiert. Dus met het kroontje wasje en op kamertemperatuur, hè, hierbij. Een lietsmeske en dan zet je jouw meske in het kroontje en dan trek je hem zo uit. En snij je terug en hij is 2 keer een puntje. Nou, hij is 2 keer zwiert. En het hapt ik wat lekkerder waaien, no? Hing je hem iets in de gaten? Of, Nee, wij kregen op een stuit een berichtje van Siem van je moet er dan en dan even vrij houden, ik heb wat won en ik zie net wat het is. Nee. Ik heb wat won, zei hij. Ja, hier wat won. Dat gaat er zijn, maar Ja. voor de rest... Ja, en voor de rest niet. En er wie net één van u die ik maar iets van hem los kreeg, hij had het geheim goed bewaard. Oké. En wat vind je hem ervan? Ja, vind ik wel. Ja, ze werden ze wat doorzitten. Dat is inderdaad heel oorzaak. Ja. Ja. Want hoe is dat nou? Zit je meer altijd zo vol om de frikandellen? Het is gewoon Je gemakkelijk. wat bier hadden, maar ik wat Ja. ik wat Dan niet. ben je rappig en dan Ja, wil het dan mag ik vaak wat even wat vet. Je bent daar hier rond het einde van de middag, je hebt wat bedijn gewoon en je zit er maar een paar biertjes hier en dan wordt het laat. Oh jongens, we moeten nog eten. We hebben wel een frikandeltje. Ja, dat zeg ik het. Nou ja, zei die frituurpan hier kwam. Ja. Ik echt wel een professionele frituurpan, Ja, hè? je doet het goed of je doet het net. Ja. Ja. Elk weekend voor 80 euro snack op brengen laten komen en dan kun je ook wel een frituurpan geven. Ja, dat is wel voordeliger. Dat is Dat voordelig, wie ja. eerst liet me altijd in komen en dan hier ik in drok ervan, maar ja, dat begon op een gegeven moment in de papieren erin. Toen Ja. zei nou, misschien kunnen we dat ik oors doen. Ja. En, nou, als experiment hebben we toen een frituurpan ophellen en ja, het vond dat heel best. Nou kunnen we het te passen en te Maar Siem oplossen. moet wel los. Zo even wat minder frikandel en dan even wat zoenen. Ja, Siem had ook wel lief. Hij heeft wel het beste muis voor, hè? Ja, maar dat zit erachter, dat is mooi. Dat ik wel. Ja. Ja. We zijn alle hier wel een beetje aan het doen misschien. Maar. Nee, ik ben misschien de slangste van hem al. Kleren. Nou, wat ik wel heel mooi vond, hij zei van ik heb wat won en dat wil ik graag met mijn maten delen. Je met Ja. mijn maten en ik word het met Jim doen. Ja. Nou, toen wie ik eigenlijk voort om. Ik denk van wat ik ga, ik zit ik ben erbij. Ja. Dus Want wat betekent dit voor je? Want je zit hier alle sneuren even.
Ja, in gemêleerd gezelschap. De ene komt dan, de andere komt dan. En dus het is net al in dezelfde omstandigheden, maar ja, geregeld. Ja, ik vind het wel enorm waardevol. Wat het van u is, ik echt hier en waarom. Ik zie al van dat er 4 of 5 jaar hier vroeger op squallen zitten. Nou, dan ben we al jaren 41 en we zijn nog steeds alle weekend of om het weekend ben we bij elkaar. Ja. Dat vind ik wel echt waardevol. Ja. En Simon is daarin, ik wil een beetje de liem van onze vriendenploeg. Die had dit kroegje hier en we zitten hier geregeld. En ja, dat is echt wel een beetje het middelpunt van onze vriendenclub. Dat is wel heel leuk. En wat werd je dan bepraat? Oei. Ja, mij hoeft net een nee, proto-onzin. Nee, dat shit alle kanten op. Er wordt protolagen en er worden serieuze gesprekken gevierd. En nou, als we wat moeilijkheid, nou, dan hebben we dat er ook even hoor. We zijn wel echt vrienden voor het leven en we delen alles met elkaar. Ja. Mooi. Ja. En bijzonder dat je hem dat hadden. Ja, vind ik wel een rijkdom. Ja. Geweldig. Mooi. Ja, je kan je frikandeltje op, ja? Mooi. Nee, absoluut niet. Bij die jetbaan maken we een koude sabayon. En een sabayon die maak je van gerdes, aai en suiker. En dat gaat zo. Eerst hebben we de gerden nodig. Dus dan moeten we een aai splitsen. Tik je even op de randen. Brek je hem open. Hier. 5 gerden en 1 heel aai. 60 gram kristalsuiker. Daar doen we in een vanillestokje. Maar alleen nog het merg van de vanille. En dat doe je zo. Die snij je zo open. Zo de helft. Loskloppen. Dat die vanille er even een beetje in oplost. En dan moeten we die aaijern en die aai een beetje warm maken. In een bekken. In warm water. In een bain-marie, zou ze zeggen. Dus die doe je erin. En dan klop ik het warm. Als je aaijern warm maakt met de suiker, dan wordt het luchtiger. Straks giet het in de mixer. En net de heat, hè, anders wordt het rieraai. Het is mooi op temperatuur. Dan zet ik hem in de mixer. En vol gas. Hij is klaar. Mooi luchtig en koud kloppen. Nu doe ik er anijsscherp terug. En ja, dan kijk je kant en kleer keepje. Kent ik zelfs maken? Tje, dat is anijs. En die zet op suikerbetter. Dan krijg ik een lekkere anijsscherp. Maar ik heb het gekocht. Dat geef ik er terug. Net zo voel meer, mooi rustig omdraaien. En dan komt die anijs. En dan krijg je altijd een heel lekker smaakje onder die jetbaan. En dan doen we er slagroom erin. Er zit geen suiker in, gewoon stief klopt de slagroom. Die doen ze terug. Maar een spatel, net meer maar een gaten, want dan hellen ze de lucht eruit. Daar hebben we volle moeite verdiend. Oh, lekkere luchtige saus. Een koude sabayon. En dit was al de verschorrenste lekker bij die hierbij. Oké. Lekkere royale. Maar die vanille. Ach, meestal niet. Zullen we goed eruit, hè? Oh, nee dan. Hey. Heerlijk. Dan heeft die man maar mooi verwend zo. Even de munt, even de bledjes eruit haal je zo. Mooie fine reepjes. Nou, Simon. Ja, die jongens een applaus, jongens. Hey. Hij heeft het regelen, hè? Hey. Hij heeft het regelen. Oh, het is wel slagen, hè? Ze zijn lekker ontsmikkelen. Het is lekker, hè? Ja, het is heel lekker. Ja. En dan doen we morgen de jest in. Oh. Nog eventjes simmen. Ja, lekker. Morgen is het jest. Waar het dan net? Miranda. Ja. Dan mag ik even proeven. Hier.